Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar een interview met de secretaris van het CFT, het College Financieel Toezicht op Curaçao, Han van Midden. Hij was 5 jaar lang burgemeester van Roosendaal en is nu op Curaçao secretaris van het CFT. En daarbij betrokken bij de verdiepingsdagen die maandag en dinsdag werden gehouden. Daarvoor komen ambtenaren uit Curaçao, Aruba en Sint Maarten naar het CFT toe. En we vroegen aan Han van Midden wat zich precies afspeelt bij dergelijke verdiepingsdagen. Meneer Han van Midden, secretaris van het College Financieel Toezicht. Fijn dat ik u kan spreken met deze prachtige achtergrond. U bent nog niet zo lang in dienst als secretaris van het CFT, maar er zijn de afgelopen dagen een paar belangrijke dagen geweest, de verdiepingsdagen. Wat is dat precies? Ja, nou, de verdiepingsdagen hebben we georganiseerd om de landen binnen het Koninkrijk waar wij toezicht op houden, om die bij elkaar te brengen en hen vooral van hun eigen best practices en hun eigen aandachtspunten te laten leren, zodat ze met elkaar leerpunten meenemen. En ook door een inkijkje te geven in het hoofd van de toezichthouder. De ambtenaren gaan het nu om, hè? Die zijn hier geweest. En die zijn hier geweest van Curaçao, Aruba, Sint Maarten. En ja, hoe gaat zoiets? Kunt u uitleg geven hoe zo'n dag er precies uitziet? Ja, we hebben de hele dag door werkvormen met elkaar. Dus naast de kennismaking gaan we met elkaar uit elkaar om in werkvormen ons te buigen over problemen die er op dit moment voor liggen. En die worden dan weer teruggekoppeld aan de groep in zijn geheel, zodat iedereen zijn bijdrage kan leveren gedurende de 2 dagen. En aan wat voor problemen moet ik dan denken? Het CFT en het CAFT, die zegt per land zijn er nog wat dingen. Hè? Aruba is te laat met begrotingen, Curaçao zou soms meer duidelijkheid over begrotingen moeten geven. Ja. Wat zijn de punten die tijdens die dagen aan de orde komen? We hebben deze verdiepingsdagen gekozen voor 2 prominente onderwerpen. Dat is de investeringsagenda. En voor een land om duurzaam economisch beleid te kunnen draaien heb je een investeringsagenda nodig. En dat is heel complex. Het lijkt heel makkelijk. Het lijkt heel makkelijk dat je op een agenda zet, nou dan gaan we er zo in investeren. Maar dat is natuurlijk niet zo. Nee. Er moet geld bij komen, er moet ook geld beschikbaar zijn. Het moet passen ook binnen normen van wet en regelgeving. Dus hoe je een goede investeringsagenda opzet was een van de belangrijke onderwerpen. En de tweede, dat is financieel beheer. En financieel beheer van een land is uiteindelijk bepalend of je ook op je eigen benen kunt staan als land. Goed financieel beheer betekent dat een inwoner ook gewoon moet kunnen terugzien. Is het geld wat ik betaal aan belasting, is dat efficiënt uitgegeven en is het ook goed uitgegeven op de plek waar het moet. En moeten deze ambtenaren dit nu koppelen met hun minister? Of is het iets wat ze zelf mee moeten nemen en in de ambtenarij op de verschillende landen door moeten voeren? Ik neem aan dat ze een terugkoppeling zullen geven aan de verschillende ministers. Er zullen ook weinig verrassingen voor de minister zijn, want we hebben ons college bijvoorbeeld heeft ook regelmatig contact, komt regelmatig op bezoek bij de ministers. Ja. Maar ik neem aan dat zij wel een en ander zullen uitwerken naar aanleiding van deze dagen. En wij zelf ook, we hebben zelf ook huiswerk. U krijgt ook wat mee van deze. Ja, zeker. Ja, absoluut. En als toezichthouder gaat het er nou uiteindelijk om dat na deze dagen, even simpel gezegd, de begrotingen beter opgesteld worden? Ja, dat is natuurlijk heel kort gezegd uiteindelijk wel een doel. Het doel is natuurlijk dat de financiële documenten, de begrotingen en de verantwoordingen, dat die verbeteren. Ja. Maar in de tussentijd is er nog een enorm traject. We moeten niet vergeten dat dit nog hele jonge landen zijn. En dus jonge landen hebben echt nog gewoon aanlooptijd nodig om alles goed op orde te krijgen. De afgelopen 14 jaar is er heel veel gebeurd, heel veel gebeurd. En er moet ook nog wel het een en ander gebeuren. En dat is waar we de landen bij helpen. Hoe is het ervaren door de ambtenaren? Ja, ik zou ook aan hun moeten vragen, maar hoe heeft u het ervaren? We hebben een evaluatie gehouden aan het eind van de 2 dagen en die is heel goed positief beoordeeld. Her en der ook wat aandachtspuntjes voor de toekomst. En we zijn ook echt van plan om deze dagen weer vaker te houden. En ook op de andere eilanden te houden. Dus de eerstvolgende zullen op Aruba zijn en daarna op Sint Maarten. Goed zo. U noemde net die duurzame economische investeringen die belangrijk zijn. Dan heeft u te maken met de Nederlandse regering die soms dit beslist en dan weer het andere beslist. We hebben een groeifonds gehad, een SDE++. Nu is dat weer veranderd en komen er andere projecten. Is dat voor u lastig als CFT? Ja, dat is bijna een politieke vraag die u me stelt. Dus vergeef me dat ik daar niet politiek op antwoord. Wij als toezichthouder beoordelen zuiver op basis van wet en regelgeving of investeringen toelaatbaar zijn of niet. En daar houden we het dan ook bij. Ik heb ook voldoende vertrouwen in de landen en ook de economische ontwikkeling van de landen. Er zijn overschotten in sommige landen. Dat de landen zelf in staat zijn om een goede investeringsagenda neer te zetten. Hoe lang is het CFT nog nodig? Dat is niet bedoeld als politieke vraag, maar dat is bedoeld als vraag van
De bedoeling is dat uiteindelijk de begrotingen van alle landen helemaal op orde zijn, dat er eigenlijk minder toezicht nodig is. Zijn we daar naar aan toewerken? Dat is uiteindelijk ons doel natuurlijk. Ja. Het doel is, we zijn een tijdelijke organisatie. Dus dan moet ook je missie zijn om jezelf op te heffen. En daarom ook het helpen. Het helpen, het helpende hand uitreiken. Niet alleen maar streng toezicht houden, maar ook juist, en zoals wij dat in het Engels noemen, trusted advisor willen zijn. En vertrouwd adviseur van de landen willen zijn om die stappen voorwaarts te gaan maken. Dat is echt ons belangrijke doel. Hoe lang dat duurt, kan ik echt niet zeggen. Feit is, en dat zal voor verschillende landen ook verschillende timing vragen, denk ik. Feit is dat de begroting op orde zal moeten zijn, dat de verantwoording op orde zal moeten zijn en dat het financieel beheer ook van die aard moet zijn dat je als inwoner met gerust hart moet kunnen kijken of je belastinggeld goed besteed wordt. Dat is het belangrijkste. Dat is belangrijk, ja.